Ekjran! Ekjranen geef dich ab, aus warnen Wahr. Hey, kommt ran mit mir! Hier reden wir über, wo wir kennen mit Gott durch das Leben ranen. Met junt as Eduard Kiesbrecht. Welkom, lieve vriend. Welkom zu dit programma ekjran. En ook welkom Bill. Dankeschön, dass du von dir hier bist bei mir in unserer Spazierstube thuis. En dat we van jou even een interessante thema reden kennen. En dat is even het Owentmol. Well, danke für die Einladung. Ich rede hier von. Ich glaube, Owentmol, dann denken wir als Jugendliche, fragen, oh, das ist nicht für mich, das ist für die älteren Menschen. Aber ich glaube, das ist auch für uns. Well, wenn es ich abwassen deed, ich weiß nicht, wo du bist abgewassen, wenn es ich abwassen deed, wie immer so sagen, je heim keiner weiß, was wirklich angehen deed. En so, wat doen die daar, hingen die daar, wat doen die daar? En in werkelijkheid, dat is nog niet wat Kinder en Jugend wat niet zelf weten. Daar wordt wirklich nog niet wat vreemd gedaan. We gaan daar en jeder een klein beetje brood en jeder een klein beetje wijn. Eins gebroken wijndruivensaft, eins gebroken wijn. Merkt niet wat onderscheid. En waar dat bedienen dat is, we eten dat brood. En de bediening daarvan is, we doen dat om ongedenk van Jezus, dat zijn körper gebruiken we om Christus. En we drinken een klein slokje wijn. En dat is een ongedenken aan het bloed wat hij vergoten heeft. Voor mijn zin, ook voor die zin. Ook voor iedereen zijn zin, wat hier dit programma van jou zijn. So, dat is, ik kon me krijgen te denken, dat sehr ähnlich so ist. Wie Kinder wir, den Sinn, dass wir oben und wir, können wir nicht mehr nur zurückfahren und dass wir, du wirst bloß so still, über ihr redet und so geheimnisvoll. Und als ich dann über getauft werde, und dann das erste Mal kann, in der Zeit, wo wir das so, dass ich bloß nur Taufe oben haben, dann, ich wie abgerecht, ich kann meist nicht mal den Schluckchen Wein durchkriegen, so abgerecht wie ich, wenn es, wie immer so geheimnisvoll von über ihr redet. Aber was sagt die Bibel so reich vom Owentmol? Wir lesen das in Johannes besonders, da Jesus das Owentmol houden mit seinen Jüngern taugt. Und endlich, dass wir Ovenkas, dass wir eine Mahlzeit. Erst das Ovenkas eten, erst das wird geheimet. Wurst du nervös? Nee. Nee. Und das ist endlich auch so staat. Aber das ist ein besonderes Mal, als das wäre. Aber wir als Leibende, als bekehrte Christen, wir kommen taub. En we gaan een mol hebben taub. En wat het wichtigste is met een Owentmol, en voor die wat meermaals aan het Owentmol geweest, die weten dat, maar weer het helemaal als een Owentmol geweest. Jezus, die zegt dat we zullen dit doen, dat hij waarheid komt. Hij bestelt dat, we zullen dit mol zelf houden, dat hij waarheid komt. En zo hij is nog niet waar teruggekomen. Zo we worden blijven bij dit mol, dit Owentmol immer houden. En de oorzaak waarom hij zegt, we zullen erbij blijven, is, we zullen aan denken, aan arm denken, want we toch komen te eten. En dit is wat mij is zeer wichtig geworden, is dat Jezus om Christus stierf, zijn körper weer gebruiken, zijn bloed weer vergoten, om onze zinden. En dat is wat we ons waren holen. So, weet je wat, Edward? Weet je wat ik zie aangeworden? Voor mijzelf, en ook ik zie mij kan zeggen voor die en al die anderen. Want we in ons leven doorgaan, we gaan het met zoveel dingen, maken we ons dat druk. En we maken ons dat bloos allemaal druk en dan vergeet we van. Weet je, waarom dat ook maar wichtig is? We moeten terugkomen naar de grond waar ons geloven boven staat. En dat is Jezus, dat is gestorven voor mijn zin. En daar moeten we waar terug aankomen, dat we daar aan denken. En want we lang niet hebben Owentmol zijn geweest, we vergeten ervan. We zijn mensen. Dat is voor het passiert. Ik zie ze staat en ik geloof die best ook ze staat. En zo we zullen waar terugkomen. Ik denk dat is wel echt veel. Want we in huisburen, en we zijn alle bekend met huisburen, wanneer die dat huisvest aanwinkelen, du moet die irgendwo moet die in de moot merken, die is vielleicht naar de gas nou, of naar de afvat nou, of naar irgendwo, dat je dat licht merken, en dan dat je dat aanwinkelen. En dan hast du immer eine Eik, wat du immer van die maats immer van eine Eik. De Bibel, die verlegt dat redt van de Eiksteen. Jezus is ons Eiksteen. Dit Owentmol, dat Jezus is voor mij en dienen zijn gestorven. Dit is het Eiksteen van ons geloven. Want wie van een andere Eik meten als van den Eiksteen, dan merken we wat schrijft.
En so wie man immer teruggaan naar Jezus Christus om Kreuz gestorven voor mijn zin. En dan gaan we lekker bieden. Wow. Dat is... ik weet dat overal dat is... Wanneer ik toen zat en dat drinken, ik denk immer terug... Voor mij geeft dat veel emotionen wanneer ik denk, wat Jezus alles voor mij gedaan heeft. En daar vind ik het leven krijg zo wichtig. Maar dan denken veel mensen, dat is dus magic, of dus magia, weet niet meer hoe dat platt zei, dat brood dat wordt te den Körper en dat wien dat wordt werkelijk te bloot. Zo ga ik hier reden, wat is met al dit? Nou, dat is niks. Dat is niks van. Ik geloof, du wens ook eens vielleicht angst dafür. Dat is meelig. Ik zie een preger en ik zie gewählt en ik zie bestätigt. Ik doe Owentmol bedien. Mensen Owentmol bedien. Ik zie de bier was met dat alle. En in mijn mondje dat je niet dat brood bakken. En dat is bloos brood. Dat is alles wat het is. Dat is van meel en water gemerkt. Dat is ganz wat eenvoudig als in een ovenbak gebakken. Krijgt is alle brood. Dat heeft geen bijzondere kracht. De wien wat er is, dat komt van de boddel bis algemene wien. Wat we verken doen is, we doen het nog een beetje dempelen met water en een beetje zout merken. Maar dat is bloos wien, dat heeft geen bijzondere macht. Maar dat is een bedienung hieran. Dat is een teken van het bloed Jezus. Dat is een teken van zijn Körper. Wow, en du zegt ook, du hast van de Korinther Bibelvers, wat ook van dit reden deed en wat du dijper nemen. Wat kost du van zijn? Well, in de eerste Korinther 11 kapitel, daar beschrijft Paulus, die beschrijft dat van dat Owentmol. En hij zegt, dat is wichtig dat we te Owentmol komen. We zullen te Owentmol komen. Hij wil gaan dat de Korinthische kerk, de brief wat hij schrijft, dat hij wil hier gaan dat hij zal te Owentmol komen. Er zijn twee dingen wat ons nodig is. We zullen met God in ordnung staan. En we zullen met ons snobber in ordnung staan. Dat is waarom vele van onze kerken, en ik stem me er ganz 100% met, die gaan in de voorbereiding. En de voorbereidingsboodschap, die is om de mensen opmunteren, merk die rijdt. Nächste zondag aan een nieuwe karten, daar waar we Owentmol gaan. En dat is wichtig. En dan wordt de einzige mensen waar ik verken hier, die willen niet Owentmol komen, weil die zijn de hand wem wat ze niet verknuisen kan. En wanneer die worden Owentmol zijn, die weten dat ze een slechte mens is, vielleicht een super, of vielleicht wat een slechte mensen die worden op Owentmol zijn. Maar de Bibel die zegt dat hier ook in 1. Korinther 11, hij zegt, we zullen ons zelfs rechten. Op Hoogtisch zegt het, en jeder prüfe zichzelf. So, wanneer ik met mezelf prüfen, dus du wil zeggen dat, wanneer du Owentmol neemt, du denkt aan wat Jezus voor mij gedaan heeft. Ik denk daar niet aan die in dit moment. Nou, wat ik gedaan heb, en wanneer ik niet würdig zie, dan bent u niet onschuldig. En zo, wanneer ik Owentmol bedien doe, ik doe die mensen opmunteren, dat die zich voor een rij willen. En dan zegt, dus de Bibel zegt, en jeder einer, die het zichzelf prüfen, of die rij is. En zo, wanneer we afwürdig te Owentmol komt, ik word hem bedien. En wanneer ik ook niet geloof dat hij würdig is, ik word hem bedien. Dat is zijn zaak. Die loopt zich daarop. En zo zegt hij nog een, en dat is hetzelfde kapitel. Hij zegt, door willst de mensen afwürdig te Owentmol komen, of überhaupt niet te Owentmol komen, zegt hij, doorween zijn veel van je krank en zwak. En dan meer reden van geloven. En wanneer die veel krank en zwak om geloven, komt Owentmol die waarschijnlijk fijn. En een ganz andere vrouw. Wen wat zijn Jugendliche, willen ze niet te Owentmol komen, of zijn schuchter dafür? Ik weet niet, ik zie Jugendleiter en ik bruk een antwoord van die. Wel, ik is een vrouw wat ik dan meest aan mijn vrouwen doe. Je valt die de zin nog zo zeer dat je die niet weg kon lopen. Okay. Dat is een vrouw en dat mocht niet zijn. Maar verkemels is dat de zaak. Dus een zin in die leven wordt die tussen je. God heeft een groeil zin en wie zullen zin zeer slecht liegen kunnen. In de werkelijkheid, wanneer ik wil in jeder een vrouw, en mijzelf ook, ik probeer naar andere mensen wijzen, dat zijn de einzige zin wat ons eens moeilijk zijn. Dat is treurig, maar dat is echt. Dat is de woord. En van die persoonlijkheid leven, dat Owentmol thema, zoals du zegt al voor een programma, 15 minuten rekenen niet gaan. Maar wat hast du persoonlijk ervaren bij een Owentmol? Wat zijn het?
een schijnend ding wat ik ervaring heb. Ik had eerst einmal, er waren Menschen, die mich hadden weggedaan, die mich hadden afschuldig beschuldigd, gelogen over mij, en veel te gezegd. En ik had wirklich Bedrängnis over die. Maar een Owentmol, en dat zijn, nu zijn het al meerdere jaren terug, God sei Dank, door wie de Heilige Geest, die redt zu mir durch een van de Geschichten en wat de Prediger lezen deed. En dat zegt, wenn Jezus am Kreuz starb, dan zegt hij, voor dat verjaf end, willst du weten nicht, wat hij doen. En dan, dat snijdt mij diep im Horten aan. Want Jezus, die wil gaan, die Vater zal deze vergeven, die had hem groot verpetcht, verkield, am Kreuz genagelt, en wat niet alles wat hij aan gedaan hat. Ganz afschuldig, weet je, ik ben niet ganz afschuldig. En Jezus, die sagt, verjaf van. En ik dacht bij mij zo, is dat niet een beetje een aard van mij, dat ik gerne niet kan vergeven. En door ändert mij wat zei in mijn hart. En dat we vandaan aan wat losgelaten hebben in die leven. Ik leid dat los, want ik wist, Jezus die had nog veel meer geleden dan ik. Een ervaring van mij, wat ik ervaren heb, is dat we in een ander land, wie we op een grote missionsconferentie, voor vele landen top komen. En we hadden door alle top een Owentmol. En zij hadden dat ganz anders als ik dat gewaan was. Ze hadden verschillende dashen. Voor ieder land had een dash. En du werd over van verre dan gebed, ook zoals we dat aan gaan voor dat brood. En gedankt voor in Wien. En we noemen dat Owentmol. Maar we kunnen ons jenseitig dat geven. So we kunnen ons, en wat we in Wien hadden dat dan even niet zo kort als ik dat kan. En we kunnen einer den anderen in zin spreken, voor aanbeden, wat we willen. En wat me dan aber besonders opvalt, dat ik kan, waar man zeggen, ik zat dan aan den Paraguayischen Dash, wenn du sie geboren, maar dan kan ik naar den Brasilischen Dash gaan, en dan kan ik naar den Argentinischen Dash gaan, en kan ook een ganz klein stukje brood geven, een ganz klein, een kuffel wien, ze kunnen een ganz klein Schluck nemen, en kunnen voor beten, en vielleicht een woord mitteilen, een Bibelvers verlesen. En dit ging even, de meest consistent is dit. Du werd gar nicht viel gegeten en gedronken, dat ging niet door. Maar dat ging de gemeenschap onder ons Christen, maar dat we taub naar God komen. En dat we voor mij weer dat wat zeer bijzonder, dat ervaren. In werkelijkheid, we zijn bloos eine Familie onder God. En dat is een down van woon land die camps. We zijn alle een familie. En dat zal op Owentmol zal betekend worden. Ja. En dat we ook in diesem Fall, dat we veel verschillende kijken, maar du kunnen we ons alle einig zijn, dat we taub verder God willen zijn en dat we taub een familie werden. Zo, ik wil die nog laten een afsluitwoord ter Jugend zeggen, wat immer du Mountainwerk dit woord hast, dan kost het zijn ter Jugend. Wel, Jugend, wanneer du ik weet niet graag voor jullie het dat heeft, maar naar de Bijbel nou, wanneer du bekeerd bent, dan best du würdig voor het Owentmol te gaan. Wanneer du wenst in leven hast, kunt en de steed staan. En zo, ik wil jullie ook merken, wanneer du bekeerd bent, en besonders wanneer je tof bent, doe dat Owentmol aannemen. Dat is wat wichtig, dat is, we komen waar terug, maar deze zich eerst zo zijn, maar de grond en de aansteen van ons geloven. Wanneer du dat verjaart, dan val we en ongeloven en dan val we weg van ons geloven. Zodat het ons zeer wichtig dat Jezus ons dat zegt, we zullen het doen, dus een goede oorzaak voor. Zie moedig, kom dat nächste Mal te Owentmol, waar het avondmelig eet. God te zien, tot het nächste Mal. Dit Programm wordt in Bolivien produziert. Wenn du Fragen oder ein Thema hast, dann schreib uns nur ans Facebook von ekjran oder schreib uns ein E-Mail no ekjran@gmail.com.